Het personeel van de kapperszaak in Ljouwert, dat juist er een vjochtpartij weer met een shitincident, is botskrokken. Dan gaan we bloed doen. Een 28-jarige man uit Ljouwert trekken daarbij verwoenen. Het vond plak in en boeten kapperszaak de Superschaar onder tuin. Twee mannen die de kalkoenen kregen een ruzie, vertelt kapper Ayat Mihi. Die het alweer van dichtbij maken. Een van haar hellen doet twee maten op. En op een gegeven moment met z'n drie kwamen naar binnen. En ging helemaal los. Slaan. Slaan en steken en de tondeuze is kapot gegaan en de spullen. En onze vegen van haren is allemaal kapot gegaan en zo. En ja, ging helemaal los hier. Wij wisten niet wat er gebeurde. En ik had een neefje van 5 jaar hier. Ja, die heeft er bijna de helft gezien wat er gebeurde. En ik had mijn collega gelijk allemaal naar achter gestuurd. Ik zei voor veiligheid, gaan we naar achteren. En de deur op slot doen. En die jongens lag onder het bloed en zo. Hele rug open en achterhoofd open, schedels en allemaal. En ja, dat was niet best. En wilst Mihi zijn neefke en collega's naar achteren stuurt, in de malie naar boeten, werd de ruzie verder uit de hand rint. Ik was hier achter en ik heb niks gezien van. Ik heb gehoord van schoten 2 keer. En voorbijgangers hebben gezien dat 2 keer geschoten werd en zo. En zijn die jongens die alle 3 wegrennen en zo. Ja, dat was niet best voor ons. Dat was schrikken, of niet? Ja, dat was heel schrikken, ja. Dat heeft dus puur met de klant te maken en niks met de zaak? Nee, niks met de zaak. Nee, echt niks. En die jongen die wij knipten, die is voor de eerste keer die komt bij ons knippen. En jij weet dus ook niet waar het om ging? Nee, echt niet. Helemaal niks. Wij weten er niks van. En opeens onze naam al helemaal slecht en de kappen weten in nieuws en zo, alles en zo. Wij hebben echt niks mee te maken. Het is puur toeval? Puur toeval. En ik heb een collega die zit onder de shock, die is helemaal geschrokken, die is thuis. Die wil niet eens op komen opdagen en zo. En dat jongetje van 5? Die jongetje van 5, ja. Ik heb nog niet met mijn ouders gesproken. Ik ga straks mijn zus bellen. En kijken hoe het met hem is en zo. We dachten, ik zou je eerst naar het ziekenhuis brengen gisteren. Maar mijn ouders hebben het niet gedaan. Het slachtoffer is in het ziekenhuis behandeld, een stekwoen en een verwoning door een schot. De politie ziet het nog naar de malie.